deur. Er is een deur. Maar er is geen bel. Dus het warm is binnen natuurlijk. Misschien kregen ze gewoon niet door het bezoek. Dat kan natuurlijk ook. Maar er wordt wel goed gezorgd voor de vogeltjes. De vogeltjes van Tongel. Joehoe! Dag mevrouw. Ik pak even mijn bril, komt erin. Nou, Ja. nou, pak wel even uw bril. Zodat u kunt zien wie wij zijn. Oeh, daar hangen allemaal medailles. Een gans... God. Nou, dat vind ik nou nog eens bijzonder. Oh, u weet wie we zijn? Ja, zeker wel. Oh. Wie zou dat niet weten in Limburg? God. Nou, met wie heb ik het genoegen? Riet van Meer van Rooij. Riet van Meer van Rooij. En wie is dat? Nou, ja, u woont in Huizen Rosemarieke. Dat betekent Ronald, Marco, Riet en Kees. Dat was onze camping in Altweterheide, zo'n mini-camping. U heeft een minicamping En gehad. Ronald is de zoon, Marco is de zoon, Riet ben ik en Keu was mijn man. Die is in 2013 overleden. Oh, Ja, met de varkenspesttoestand. Daar ben ik meer dan 10 jaar mee bezig geweest. 3 mappen vol, alle interviews in kranten en... maar in welk opzicht bent u daarmee bezig geweest dan met die we varkenspest? waren varkensboer. Oh, En we zaten in alle regio's. En ja, ik stond altijd aan de microfoon. Ik heb 3 mappen vol, alle krantenartikelen, alle televisieprogramma's. En de mensen konden hun verhaal niet kwijt, want je moet iets ontkennen. Als je het erkent is het een probleem en dan moet je er wat aan doen. Als je het ontkent, ja, dan ben je er vanaf. En er zijn... als je wat ontkent, dat je dat varkenspest op je bedrijf hebt. Ja, dat er problemen zijn. En ik heb 58 zelfmoordmeldingen onder varkensboeren gehad. Nee. Die bij mij, ze konden nergens terecht. De bisschop zei, sensatieverhaal. Je moet het ontkennen, want dan ben je er vanaf. Ja, Wat een heftig verhaal. ja, want het heeft in alle kranten gestaan. Ja, je mag... Nou, ik wist, natuurlijk kan ik me de periode nog heel goed herinneren. En dat dat enorme impact had op de varkenshouderij en de varkenshouders. Maar u zei net, als ik me niet vergis, van dat uw man is overleden. Ja, wij hebben in al die gebieden gezeten. En dan, ja, je kon er nergens mee naartoe. Er was een vervoersverbod. En dan hebben we op een gegeven moment een ramp gehad. De varkens wogen geen 80, 90 kilo, dan gingen ze normaal weg. Maar die wogen toen 200 kilo of meer. Je kon er nergens mee naartoe. En toen hebben we een ramp gehad dat de ventilators uitgevallen waren door stroomstoring of door storm. En 465 doden. Ja, je mag erin komen, want dit is... Maar is er toen brand gekomen? Nee, de ventilators die zuigen... Ze zijn ze gestikt. Ja, voor een heel groot gedeelte. Maar wat heeft dat met het overlijden van uw man te Die maken? kreeg na deze ramp, want dan moesten we kunnen bewijzen wat de oorzaak was. Die heeft na die ramp 4 keer een hartaanval in een week tijd gehad. Daarmee heb ik hem 8 jaar verpleegd. En ja, zodoende is hij na heel lang ziekbed van na zware operaties is hij overleden. Hier, Hier. ja. We moesten toen ophouden. Ik heb nog een tijd het alleen gedaan en ja, dat ging niet meer. U bedoelt het varkensbedrijf? Ja. De bedrijven, want u zat in... Nee, één bedrijf. Één bedrijf. In de Altweterheide hebben we dat gehad, ja. Ja. En uw zoons, waar wonen De die nu? een is geëmigreerd naar Canada.
2012 en in 2013 is mijn man overleden. Goh. En dan die andere woont bij Zaltbommel in de buurt. Dus dat is ook niet in echt Herwijnen. Nee, dat is 100 kilometer ruim. Dus u ziet uw En, zoons ook niet zo heel vaak? Omdat ik strijdbaar ben, ben ik daarin gevlogen. En toen heb ik me heel erg erin verdiept. En zodoende kwam op de boerderij een meneer een roos brengen. Hij zegt, ik vertel dat later. Ja, die mensen konden nergens naartoe, want je moet als bestuurders of als politici de zaken ontkennen. Dan zie je wel wat er nu met corona aan de hand is. En omdat ik strijdbaar ben van mijn geboorte af, van de lagere school, dan ben ik altijd voor iedereen opgekomen. En dan vlieg ik in de pen en dan schrijf de koning en de minister en die werk ik tegenover elkaar uit. Want als je alle drie een soortgelijke brief schrijf ik aan de premier, een soortgelijke brief schrijf ik aan de minister van Landbouw, een soortgelijke brief schrijf ik aan de koningin. En dan antwoorden die alle drie. En zodoende heb ik mappen vol. Dat is 25 jaar geleden is dat met die varkenstoestand gebeurd. Kijkt u nog wel eens in die map? Ja, dan gaan je haar een dag overeind staan. Hier hangt het resultaat waarom ik strijd. Ja, is hier, dit is het motief. Als u nou even daar gaat staan. Wat? Ja, nou, u weet wel in verband met afstand en zo, hè? Ja. Dat zijn meer dan 15.000 kilometer erin en dat geeft wilskracht en doorzettingsvermogen. Maar waar zijn al die... Ja. Nu wordt het lastig. Ja. Nu wordt het lastig. Wacht. Ja, kunt u nog wat, Ja. een klein stukje... Ja, dan kan ik hier gaan staan. Dan kan ik Zo. Ja. Kijk, en dan kan Mitch daar gaan staan en dan... Want ik zag daar ook allemaal medailles hangen. Maar... Dit is van zwemmen, 25 keer de zwemvierdaagse, Ah, u bent, schaatsen, hardlopen. U En bent- dat is van wandelen, lange afstanden. Internationaal. allemaal van u. Ja. Oh, u bent een... en, Ja, ik ben ooit in 72 of 71 Dame Sportiva in Sint-Truiden benoemd tot sportvrouw van het jaar. En toen kwam ik al op voor gehandicapten, omdat mijn broer verongelukt is. 12 februari, of januari, nee, 12 december kreeg hij een ongeluk in 60, schedelbasis. En toen ben ik bij gehandicapten blijven komen in het ziekenhuis. Dat geeft dan doorzettingsvermogen. U bent een doorzetter. Ja, Ja. ik heb pas geleden voor de bevrijding nog 70 kilometer van Zaltbommel naar Oosterhout bij Nijmegen gelopen. Ik had ingeschat aan de zuidkant van de Waal. Dat is 48 kilometer, maar ik moest erover vanwege dat de kleine pontjes uitgevallen waren door corona. En aan de andere kant bleek het 70 kilometer te worden. Nou, dat is gewoon een kwestie van je ene been voor je andere blijven zetten. 'S morgens om 7 uur aangelopen en ik was om 9 uur in Oosterhout bij Nijmegen. Goeiedag zeg. En dat is van de geboorte uit een punt van bevrijding van de oorlog nog. Bij Oost-West en Middelbeers, waar ik vandaan kom, daar werd gevochten. En daar hebben ze een vliegtuig neergeschoten en die hadden de plannen voor Arnhem in het vliegtuig liggen. En zo wisten de Duitsers wat daar ging gebeuren. En zodoende hebben ze daar die piloten uit de dinges geschoten, uit de lucht. U bent een oorlogskind? Ja, net ervoor, 39, maar ik kan me daar nog heel veel van herinneren. Meent u dat nou? Ja, zeker. Er was 's avonds nog, mijn moeder stond, we zaten aan de rand van het bos. En er stonden een oudere soldaten, die pasten op een jongere. En die zaten bij ons en dan veroordeelden ze de Duitsers. Maar die wouden ook niet vechten, maar die moesten. En 's morgens lagen ze dood in het schuttersputje. En dan is dat dus Oosterhout een verbinding met
Ja, met mijn geboortedorp eigenlijk. En Ja. zodoende, door de zanger Dick van Altena. Nou, het is goed dat u daarover begint. Want u heeft al zoveel verteld. En verhalen die zo Ja. indrukwekkend zijn ook. Dat ik nog geen gelegenheid had om op Dick even terug te komen. Want waarom speelt Dick van Altena zo'n belangrijke rol voor u? Als we naar uw voortuin Dat kijken. is de mens die ik binnen 4 jaar tijd 100 keer een concert heb bijgewoond. En die schrijft teksten er is niemand die zulke teksten schrijft. Hij staat met zijn benen op de grond, hij bestaat 40 jaar. En bijna niemand kent hem. En dat is dan eigenlijk het verschrikkelijke. Omroep TV11 heeft er een geweldige documentaire van gemaakt. Een interview van 1 uur lang. En dan leer je de mens kennen. Woont hij in Limburg? Nee, in Oosterhout bij Nijmegen. In Oosterhout in Nijmegen. Oké, maar TV11 is toch... Dat is toch Dat is van... hier, de zender van hier. Die meneer die heeft daar een... Maar waarom maken die een documentaire over iemand die niet uit Limburg of uit Ja, dat Roermond maakt komt? niet uit. Als Nee, dat... nee, maar als het iemand belangrijk is, dan hebben die een fatsoenlijk interview. En Oké. dat is niet 1 liedje komen zingen, maar een heel leven of een heel... Ja, Nou, want we hadden het er net over dat collega Jo Smeets zei van, nou, volgens mij ken ik Dick van Altena uit een heel grijs verleden. ja Heeft hij- Tony Willet, Pussycat, de Mayo Dundee Band. Henk Wijngaard? Ja, ook. Hij heeft meer dan 1095 liedjes Nou, met het geschreven. geheugen van Jo Smeets is niks mis. Dat blijkt nu maar eens te meer. U had bijvoorbeeld ook in de top 1000 van Gelderland of zoiets, had hij... Daar was hij De top- nummer 1, de top 100 De top van 100. Gelderland was hij nummer 1 gekozen. Met het lied Een hand op je schouder. Ja, mijn arm om je schouder. Of ja. En dat was, zijn vader was overleden en dan komt de dokter informeren bij zijn moeder van wat mis je eigenlijk aan uw man? En dan denkt ze een tijdje na en dan zegt ze die arm om mijn schouder. En daar heeft Dick dan het liedje voor geschreven.